We zijn vandaag in het forum. We hebben een eindexpo. Dat betekent dat we allemaal items laten zien van verschillende studenten die zich hebben aangemeld en die trots zijn om dingen te laten zien. Ja. Eén keer in de maand, op een donderdag, mogen wij hier het podium van het forum gebruiken. En dan mogen studenten en opleidingen laten zien wat ze kunnen en waar ze trots op zijn en wat ze mooi vinden om te laten zien. Daar kunnen mensen komen kijken. En dan zien ze wat de mbo'ers doen en waar ze trots op zijn. En het leuke is dat wij proberen in te spelen op de programmering van het forum. En wat ook heel tof is dat studenten het gewoon heel mooi vinden om hier te staan. En heel trots zijn om te laten zien wat ze hebben gemaakt.